daarover gesproken, laatste nieuws is dat ook een derde Nederlandse sporter besmet is met corona. Roeier Finn Florijn is positief getest. Ja. Hoe groot is die klap voor hem? Ja, het is bijna niet te beschrijven. En hij is vanmorgen in alle vroegte voor Nederlandse tijd dan nog in actie gekomen. Dus hij was net begonnen. Hij is iemand die debuteert op de Olympische Spelen. En ja, dacht dat hij gewoon verder kon gaan. En hij is er gewoon tussenuit gerukt. Het is echt hartverscheurend. En dat gaat ook heel hard hoor, dan hoor. Want dan word je echt uit zo'n dorp gehaald. En dan ga je naar een hotel toe. Daar word je neergezet. Dan mag je dan, ik geloof, 8 dagen niet meer van die hotelkamer af. Het is... En dan ben je maanden bezig geweest om op de Olympische Spelen te gaan presteren. En dan is zo'n grote klap. Ja. Ik heb het ontzettend te doen met die sporters. Ja. Vreselijk. Maar goed, hebben ze het onder controle? Want het gebeurt toch steeds. Nou, kijk, hij zat ook op die vlucht. Die vlucht wordt inmiddels een soort ding. Ja, het is, er is één vlucht geweest waar dus tot nu toe alle besmette Nederlandse sporters op zaten. En ja, daarvan is bekend dat de sporters door elkaar zaten en ook met journalisten ertussen. En dat is wel iets waar even heel goed naar gekeken mag worden. En daar ben ik ook wel echt van geschrokken. Dus van die sporters die ik al lang... Hoe groot is de bubbel? Groot was de bubbel? Ja, want jouw collega Thijs Zonneveld zit er bijvoorbeeld in Tokio. Ja, klopt. Die zat in het vliegtuig gewoon naast de sporters. Ja. Dus die waren eerst de hele tijd in een bubbel, maar ineens zit Zonneveld, vader van een paar kinderen, die gewoon naar school gaan. Ja, dat was het bizarre, want hij kwam op het vliegveld en toen was hij nog amper bij de gate. Toen werd hij al tegengehouden van wat kom je doen en ben je een sporter? Nee, nou dan moet je helemaal omlopen, want de sporters hebben hun eigen bubbel, eigen incheck. En uiteindelijk zit hij er gewoon midden tussen. Ja. En hij, precies wat je zegt, natuurlijk wordt hij ook getest, is ook gevaccineerd. Ja. Maar hij heeft een heel andere voorbereiding. Dus hij heeft wel boodschappen gedaan. En heeft wel inderdaad, zijn kinderen hebben wel met anderen gespeeld. Komt niet uit een bubbel. Nee. En dus, waar is hij nu? Wat zeg je? Hij zit nu op een hotelkamertje. Op een hotelkamer. In quarantaine? Ja, je moet eerst ook als journalist een paar dagen in quarantaine. En dan mag je af en toe een kwartiertje boodschappen doen. Dus daar zijn de regels ook heel streng. Ja. Maar daar zit dus duidelijk een maas in de bubbel. Hoeveel sporters maken zich nu nog zorgen, ook van Team NL? Iedereen. Iedereen. Ja, hè? Ja. Ook degene die zeggen van niet. Zeker, ja goed, uiteindelijk die vlucht. Daar ga je natuurlijk echt wel op je vingers natellen. Waar zat ik? En ja, moet je voorstellen, bijvoorbeeld die skatester die er als eerste uitging. Wat denk je van haar twee teamgenootjes die gewoon met haar in contact waren? Mm. Natuurlijk zeggen ze van, wij hebben afstand gehouden. Maar ja, je zit daarnaast elkaar in het vliegtuig. En je hebt niet 11 uur lang dat mondkapje op. Wat is de reden?